Goedenavond, u kijkt naar Omroep Zeeland. Het nieuws in de regio op deze zondag de 25 juni. Deze hele zomer staan er nog beveiligers bij het begin van de boulevard in Vlissingen op dagen dat de boulevard is afgesloten voor autoverkeer. Volgend jaar moeten camera's dat werk overnemen. Ja, dat zijn de zogenaamde ANPR-camera's. Dat is met kentekenherkenning voor auto's. Die moeten dan de handhaving gaan bewaken. Maar het is best een ingewikkeld proces, vandaar dat het langer duurt. Omdat je natuurlijk helemaal in moet regelen. 's Ochtends wel, 's middags niet. Wie mag er wel op? Mogen mensen erop die bijvoorbeeld mantelzorger zijn, bewoners, mensen die naar een hotel gaan. Dat allemaal in te regelen is een behoorlijk complex vraagstuk. Vandaar dat het meer tijd kost. En die tijd nemen we ook. Dus vandaar nog mensen van vlees en bloed die de handhaving doen. De camera's komen niet alleen op de boulevard, want de hele binnenstad van Vlissingen wordt autoluw. Om de leefbaarheid ten goede te laten komen. Op een gegeven moment komen natuurlijk te veel mensen daar zo te gaan parkeren, toeristen. Dus we willen echt de binnenstad ook autoluwer maken. Het wordt daar te druk. Dat gaat ook met camera's? Willen we ook met camera's op dezelfde manier, hetzelfde systeem. Volgend voorjaar moet het camerasysteem er hangen. Tienduizenden bezoekers genoten de afgelopen dagen van Concert at Sea. En de combinatie tussen muziek, zon, zee en strand maakt het evenement een goed uithangbord voor Zeeland. En daar hopen meerdere Zeeuwse instanties op mee te liften. Zo waren de HZ en de provincie aanwezig op het evenement. Die laatste in de hoop om op deze manier nieuwe inwoners aan te trekken. Er zijn namelijk heel veel vacatures, openstaande vacatures in Zeeland, die we eigenlijk niet vervuld krijgen door de Zeeuwen zelf. Dus we richten ons op de doelgroep buiten Zeeland. Ja, en die loopt op Concert at Sea rond. Bezoekers lopen warm voor een momentje in de zitzak, strandstoel of voor een plaktattoo en gratis op de foto. Maar aan verhuizen moeten ze niet denken. Zeker niet. Nou ja, goede suggestie, maar ik weet niet of dat gaat lukken. Nou, eigenlijk niet. Het zou zo'n enorme... Ja, dat is echt niet te doen. Ik kom eigenlijk al sinds ik klein ben op vakantie ieder jaar in Zeeland. En ik denk dat dat eigenlijk prima is, anders wordt het zo normaal. Het is prachtig in Zeeland. Maar om er te komen wonen, dat is me net even een stapje te ver. In het eerste kwartaal van dit jaar waren er in Zeeland een kleine 10.000 vacatures die niet ingevuld kunnen worden. Of deze campagne effect heeft, is vooralsnog onduidelijk. Je probeert hier natuurlijk het contact te leggen met mensen van buiten Zeeland en gewoon een klein zaadje te planten in hun hoofd van het is hier heel tof om te wonen, er is hier heel veel te doen, er zijn hier ook heel veel banen, want heel veel mensen weten dat niet. Dus we gaan echt wel voor die bewustwording van mensen van buiten Zeeland. Volgend jaar weer een kans in de hoop dat het zaadje dat dit weekend is geplant ooit een keer uit gaat komen en nieuwe inwoners oplevert. Dit is toch niet normaal? Kijk hoeveel vis! Op stranden in Dishoek en Vlissingen zijn dit weekend duizenden kleine visjes aangespoeld. Je ziet ze spartelen aan de kustlijn. Hoe het komt dat de visjes aanspoelden is niet met zekerheid te zeggen. Sommigen beweren dat ze werden opgejaagd door makrelen en daardoor het strand opzwommen. Zoiets dergelijks gebeurde vorige maand in Egmond aan Zee. 1,5 jaar hebben ze erover gebrainstormd. Hoe kunnen we de binnenstad van Hulst levendiger en klaar voor de toekomst maken? Vandaag presenteerden ondernemers en mensen uit de cultuursector hun plannen daarvoor aan de Hulstenaren op een heus prikkelfestival. Met het prikkelfestival willen we letterlijk bewoners en stakeholders zoals overheid en ondernemers prikkelen met onze ideeën die we bedacht hebben vanuit Creative City Boost. Het gaat om plannen als het groener maken van de binnenstad, recreatie op het water van de Vesten en een parkpodium voor muziek en theater. Door de warmte was het niet zo druk als gisteren toen 750 mensen een kijkje kwamen nemen. Maar de aanwezigen zijn enthousiast over de plannen. Ik vind het hartstikke tof om hier rond te lopen. Het zijn allemaal supergoeie initiatieven waar ik zelf ook wel mezelf in kan vinden. Ja, zeker. Meer groen in Hulst dus, kan heus geen kwaad. En de binnenstad mag heus wel wat groener. Gisteren wezen kajakken en het suppen, maar ook gewoon het gedeelte met de VR-bril, die dingen uit kan proberen. En dat het gewoon heel divers is. Het initiatief wat hier voorgesteld wordt, dat vind ik heel leuk. Dat de stad zo op deze manier groen kan worden. Uitvoeren is de volgende stap. Wanneer is nog niet duidelijk, maar er is in ieder geval subsidie voor. Ook voor Middelburg, Terneuzen, Vlissingen en Goes is geld beschikbaar gesteld om de binnenstad een boost te geven. Hij is bijna 86, Jo de Roo, de oud-wielrenner uit Schoren en naamgever van de jaarlijkse toertocht in Goes. Het is er druk vanmorgen, want er is een wachtrij bij de inschrijvingen.
Het is voor de Ro een weerzien met bekenden uit de wielerwereld, maar zelf doet hij vanwege een blessure niet mee. Ik mag niet klagen dat ik hier nog zit en erbij mag zijn. Dus, het is misschien de derde keer of zo dat ik niet meerijd. Maar, ja. Fiets je nog wel zelf? Ja, ik fiets nog wel, maar ik pak voor mijn gemak thuis de mountainbike. De erelijst van de Ro is groot. 3 ritzeges in de Tour, winnaar Ronde van Vlaanderen en Lombardije onder meer. Hij is samen met Jan Raas een van de boegbeelden van de Zeeuwse wielersport. Ik ben hem van de week tegengekomen. We hebben samen op een bankje gezeten bij Nisse. De wielergeschiedenis spat er vanaf in Goes, want ook meervoudige wereldkampioene Katie van Oosterhagen is van de partij. Nou, ik probeer zo 2-3 keer in de week een rondje te doen. Maar niet zo hard. Dus ik denk dat ik nou ook wel mijn eigen tempootje rij. Want die snelle man kan ik niet meer bijhouden, hè? Ik wens jullie een fijne, prettige rit. Dan kunnen er ruim 300 deelnemers vertrekken, tenminste als het startpistool werkt. Er zijn 2 routes uitgezet, een korte en een lange, maar allebei onder prima weersomstandigheden. Het beloofde vandaag een onvervalste tropische zondag te worden met flinke zonnige perioden. En die waren er dan ook. In de vroege ochtend scheen de oranje zon al volop en het werd dan ook een erg warme dag. En de temperaturen zouden daarbij vanmiddag gaan oplopen naar 30 tot 33 graden. En dan is het natuurlijk lekker om even verkoeling te zoeken bij het water of op het water. Vanavond hebben we een warme zomeravond en vannacht krijgen we geleidelijk te maken met een paar buitjes vanuit het westen. Heel veel neerslag zal dat niet opleveren, maar de wind zal daarbij wel gaan draaien. Het kwik zakt vannacht tot ongeveer 17, 18 graden en wordt morgen matig tot vrij krachtig uit het noordwesten. En daarmee wordt morgen wat minder warme lucht aangevoerd. De temperatuur komt te liggen tot maximum 20 à 22 graden. De dagen daarna zien we ook temperaturen die schommelen tussen de 22 en 24 graden. Het is op dinsdag en woensdag vrij zonnig en nog droog. Later in de week zien we wel een toenemende kans op een paar buien. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.